So, goedenavond. Welkom te Belchel, de tweede avond. Como están? So, mir het ook sehr gut. Habe ich gestern was geleerd? So, von wo sieht sie? Von 120. Ah, das wäre ein bisschen. Okay. Wenn je van de 120 zijn, ik zie ook van de 120. Que lindo. Wo fehlt sich dort von der 120 zu sein? Ja, viel schöner, nicht so? Hä? Adrenalin, nicht so? Gestern ist so oben, dann bad wie alles fertig hadden, weer klaar auf. Ik zei zo, Heidi, nu alles te zien, nu slopen wensen. Nu wel, ik wil nog je slopen had wensen. Weer mucho passiert en ik leef van jou klaar auf. Hoffentlich wat het waar ze zeiden dat ik dan slopen kon. Bitte wie hand hier Paulus gebetsnach hadden Petrus weer, maar wanneer schlepen de andere Petrus weer? Dat ik zei, maar ik ga de Bijbel lezen. Roberto moet zeggen, Bijbel lezen. Ik heb best wat met te delen van Heidi en mij. So, wie vertelde ons van jou jene avond, als ik naar huis kwam, beiden zeugnis dat we beiden weer van 120 was. De Hans-Ulrich Kliever en Diego en ik, we voeren naar de kliniek en we deden de muziekcafé spelen. En mij direct de dokter morgens dan nog niet toe aan de hand. En dan moet je weten, ik kon goed je toe spelen, maar ik probeer aan mijn noten te zijn. Maar dat heeft Hans-Ulrich Kliever van de al afgefixt. Hij heeft gebeten dat ik al kon ohne noten van nu weer spelen. Wenn es niemand mir immer sagt, do, re, und immer sagt, was ich spielen soll. Aber während wir das Spielen tun, und dass wir so eine feine Atmosphäre, die Menschen horchten, dann auf einmal kommt ein ganz junger Mann, kommt so sagen, meine Mama ist gestern mit einem Traktor über gefahren worden. Würde ich an der Stube dann kommen und spielen? Und bloß war das nicht stiert. Und wir dachten, das krijg van wat we hier komen zijn, dat irgendwie ons verreicht. En we, we kunnen voets, nu voets gaan we. En we gaan den hier aan en gaan een stoof nemen door een kliniek bij de Hengersche stoof. En dan fangen we aan te spelen en dan zeggen ze, nog wel we nog, kijk nog dort leid verspelen, wat je de buiten verspelen, dort wel we hier en dan spelen we dat. En ik zag, we gaan Ulrich de tronen rollen, während hij spelen deed. En ik bijt me ook op een lappen, wat schijnt dat te jenk. En de hele eerste put dat aan. Du best van de 120. Du best van de 120. Du best van de 120. Niet van de 380. Du best anders. Oké, hele eerste, ik weet, ik kan verstaan wat dat nu gaat. Zo, dan vertelde ik aan. Ik zei, voor 5 jaar ungefähr, ik weet niet hoeveel jaar. Dan kwam onze familie WhatsApp-groep en een mensage. Dat mijn sobrino, mijn zesde oudste zoon, 16 jaar, toen hij Belschmacher jong, werd met een tractor übergefahren. Gleich hier, einfach ganz, das wäre übergefahren. Und uns hat, wie es biet auf, einer fällt sich dann so halblos, die best ja, wenn es der Arbeiter, was der übergefahren wird, für 40, so sei er der Bag, den noch einmal über. Führt einmal fair war, hier, einmal noch der andere war. En de arbeidere die als de dat gedaan had, die hups eraf van tractor en die zit de jong, die is ganz plat, like hij is 18 jaar plat. Hij had bezien en direct dat ze bij de lange top, dat de lange waren ze alle opkomen. En dan kwam de voeder mijn cunjade aangejaagd, met alles wat hij kon. En dan voeren ze, lood in appen voor weg. Hingerweis haben sie meisten Accident, dann fahren sie nur in das Hospital. Und du bist nicht ein Doktor, der wird nicht bedient, der wird einmal durch wir. Fahren nur das nächste Hospital, der wird in Therapie intensiver tun, und Odemaschinen und Rennen, alles. Dann fangen sie an, durch die Dagen zu sägen. Auf einmal ruft der Doktor, meine Schwestern, Mann zu sehen, besser so. Ich will mal mit Ihnen reden, ist der wirklich vom Traktor übergefahren, oder was verteilt diese Reich? Ik ving dat niet. Ik zei, er zijn problemen plakken, maar dat is niet zo wanneer een tractor door je gefahren wordt zijn. En dan zegt hij, du erst wel een knurke hier auf, aber dort heilt der Taub
ohne dass wir das operieren. Der braucht bloß einen Monat Glück legen, der soll sich nicht bewegen. Das ist, was er tut. Der spielt von der Football, Volleyball, der Rand, der hat alles, was er will. Der lange Schafe, alles perfekt. Das vertalte ich ihm dann. Und die Familie, die wir, je kann auch mal klatschen, wenn je will. So. Das vertalte ich ihm dann. Und dann singen wir dann war wieder, und der Herr Jesus war die Beste. Nicht von den 380, die Beste von den 120. Okay, Herr Jesus, okay, Herr Jesus. Ich weiter. So, dann, als wir dann vorher gesungen haben, der bedankte sich sehr, der hielt die Familie, die wir so entthronen, das ging so schön. Und dann zei ik zo, wie had het je lijf wat we doen worden? We waren wieder für ihn beten, aber ich will krijgen nu hier für ihn beten. Und dann bete ich ook los. En wir sind vrede in der Stube. Und ich kann feilen, was met dat aanwieren. En zoals ik vorige gebed had, zeiden ze, alle top, amen. En ik ben wirklich froh en ik zie Gott dankbaar dat we kunnen van zien noemen door van jou vertellen. En krijg ze ging het mijn vrouw. Ze traf een man, een vertjeper aan, wo wir uns wat besteld hadden. En dat we opgerecht. En wisten niet, we gaan met het leven vrijheid. Wat kan ik, wat essen? Maar we zijn wat besser opgerecht. En de dokter zei, ik ga wat trubbelen, hier bloeddrukken. En dat is opgerecht. En hij neemt de hand en zei, ik wil voor die beden. En hij dacht, dat is wie dat kan, die wordt wanneer hij dat thuis beden. En hij die beet toe krijgt los een moment, ohne te vrouwen. En als wanneer de uw opmerkt, als de meest waar ik gebed heeft zitten, waar de man ganz vlot had en hield, en waar ze de man doet es en heeft geen woord uit te zeggen. Hij die wens hem geen dag en dreht aan en voort, ik heb een huis. Zo einfach 2 minuten van die dag kan een ganzen anderen mens zijn leven veranderen. So, dort sind es von 120 Porte zijn. Amen. Ik wil hier mesvoets, ik wil dort hängen von der in Abfahrkosten handstellen. Das ist eine Gratis-Schule. So wie dann das sei hier, das bedeutet aber nicht, dass du nicht kosten sind, nicht so. Wie woran sehr frei ist, ist, wenn du das Schatz oder was immer, wenn du was fehlst, du wirst geben in den Abfahrkosten, ich werde den du nachher handstellen. Wenn es so ein Werken aus dem, was wir aus Kirche tun, nicht, dass wir nu wel jammer oder schlimm, aber das hat sehr viel Kosten, sind alles zu tun. So, dass wir das alles, dass wir uns Kirche das tun können, dass es nicht dient, dass es nicht meint, dass Jesus Christus in die Kirche, und werden wir das fair bringen. Amen. So, dann, was da noch? Vamos fazer o... Goedenavond. Voor ons zeggen wat hier met jullie te zijn. En vandaag vanmiddag, we hadden een zeer fijne vanmiddag met de Sheila. En mij eens de twint zeer schön. En we zien eenmaal de pastor Bonke, wanneer wens de prediger in de predigt macht, dan is het alleen aanvang. Ja? En mij eens zeer schön. Maar we hadden een zeer goede ervaring en vandaag wat er niet anders zijn. We willen weer reden over een wassende church. En bij ons in de gemeente, we hebben ook zo de Louvor, Alabanza. Het verlangt immer voor ons team van Louvor dat ze dat een beetje meer lastig maken. Niet zo zij worship, zo langzaam. En het vreemde dat liever met ons is. En hij kon dat zeer lastig maken. Kom maar her. Du hast ons van dat zo aan het wat geleerd en hij mocht dat we dat van daar waarden dan. Halleluja, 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 halleluja. Loof hij Deus. Wer wat je helpen? Eerder wat helpen zingen, wie met mij zingen wat het... Wordt genoemd. Genoemd. Tijd doet? Sehr schön. Met tijd. Bei mir ist das gut. Ik brug ruim. Wat was die? Ja, ik wil een microfoon. Halleluja, halleluja, halleluja. Wil jij het weer? No, Gloria al Signore is Portugees. Dat is Portugees. We zijn hier op Deutsch. Gott ist der Haar. Nochmal. Gott Ist der Haar. Dat is nog een beetje schwach. Gott ist der Haar. Halleluja, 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 halleluja.
Gott ist der Herr. Halleluja, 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 Halleluja. Gott ist der Herr. Gott ist der Herr, Halleluja. Gott ist der Herr, Halleluja. Gott ist der Herr, Halleluja. Gott ist der Herr. So, nu maken we dat een beetje anders als vanmiddag. De vrouwen fangen an en zaten zich aan, wenn ze zingen. Dan worden de mannen, wenn ze zingen, aan zaten. Ja, will sie stonen, ja, nur alle. So wird das nicht gemeint. Aber nu, en, ja, eerst mal tjetje. Is het een vrouw, is het een man? Ja. Iedereen moet weten wat dat is, ja? Je wordt zeggen wat passiert. Eerste Frühs. Eerste Frühs, wenn gezongen wordt. Nog stroom alle. Die sind nicht gehorsam. Nee, die zijn niet Das geworden. ist schrecklich. Dat zijn Bildschieler, die zullen al beter weten, ja. Los! Halleluja, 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 Halleluja. Preise den Herrn. Gott ist der Herr. Gott ist der Herr. Halleluja. Gott ist der Herr. Halleluja. Gott ist der Herr. Gott ist der Herr. Ich glaube, dat schon beter abstunden zum Singen, denk ich. Ein paar wären sich nicht einig, wo sie sind. Meine Ma sagt, Morgen ist morgen und früh ist früh. Und ich glaube, das war wir hier in Bolivien auch noch mal versehen. Ja? So, nun wollen wir aber dann abstunden, wenn wir singen. Nee, wenn wir singen. Feintel war da unten. Ja? Nu wurde der Morgenslied anfangen. Omres, comienza ahora. Eerst van de zingen. Erst wenn sie singen. Das hilft hier nicht an. Ja, We worden nog eenmaal uit. ja weißt du, das ist, wenn wir bei Niet Leben Church sind. Ja, die haben alle Niet Leben. Ja. Halleluja, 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 Halleluja. Ist der Herr. Halleluja, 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 Halleluja. Gott ist der Herr. Gott ist der Herr. Halleluja. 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 Gott ist der Herr. Nu haben wir geëifd. Nu jij het los. Preciso dar o microfone para uma menina. Ah, Johnny. Johnny, kost du... Nu jij het los. Met 120 am Arsch. Moment. De Frühs maten ook een microfoon aan. Dat is injusto, wanneer niet een aan. Ahora sí, vamos frühes. Wer fängt nu an? De Frühs. Der frühes fahren, beim Sturm oder beim Singen? Beim Sturm oder beim Sattel? Beim Sturm oder beim Sattel? Die waren stonen. Der war eine Stunde. So frühes. Wacht, wann wir singen? Das habt hier Ordnung. Dat jij nu een beetje schwinder, dat jij zo. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Gott ist der Herr. Halleluja, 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 Halleluja. Gott ist der Herr. Gott ist der Herr. Halleluja, Gott ist der Herr. Halleluja, Gott ist der Herr. Halleluja. Gott ist der Herr. Also Portugiesisch, Glória a Deus. Amém?
Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Tio Dotsaia. Glória a Deus. Amém. Edward, você quer fazer uma oração? Posso fazer uma oração. Dankeschön, Vater, für diesen Abend. Wir danken dir, dass wir eine Bildschule haben und dass wir können lernen, dass du uns Verstand brücken hast, Jesus. Du dank wir dir für und wir danken dir, dass wir unseren Glauben uitreichen können, dass wir uns Fleck von Gebet, uns Glauben uitreichen können, was können. Ich danke dir für Pastor Arno, dass er hier ist und uns in der Rechte redet. Ich danke dir für Cleaver, dass er mit seinen Gaben uns kann Frau merken, dass wir können hier ein im Jahr sein. Und ich bete, dass in diesem Abend, wer immer online checken wird, wer immer hier ist, dort präsentiell, dass wir können die jeden wird erfahren, dass sein Jesus mag uns denken und uns Sinne verändern. Das beten wir in deinem Jesus. Amen. Amen. Dankeschön. Also, wir wollen wieder reden von einer wachsenden Church. Ich habe lied mit einem Prediger, dem sie in der Church, die wir mit 50 Lieder, und da sind duizenden Lieder. Das ist die zweitgrößte Church in São Paulo. São Paulo ist eine sehr große Stadt in Brasilien. Und manche Sachen, die er sieht, und ich will in der Bibel auch wissen, aber manche Sachen, die er sieht, zwei möchte ich anfangen zu sagen. Eine wachsende Church ist eine Church, wo Friede ist. Es ist immer Freude. Friede. Wo Friede ist. Zum Beispiel, jetzt hat nicht scheint, ein bisschen locker, so weit, sie wollen Halleluja, Halleluja, ein bisschen singen, der andere verbistert sich ein bisschen. Eine Church, eine gesunde, eine wachsende Church ist eine Church, wo Friede ist. Die Menschen, die worden die ganze Welt so bedreht mit so verschiedenen Sachen. Ja? Bei der Familie, oder bei der Arbeit, oder bei der Gesundheit, oder bei der Ehe, oder mit so viele verschiedene Sachen. Die Menschen worden so bedreht. Und wenn sie nur in die Church kommen, und dann noch weiter bedreht sollen sein, das ist nicht eine wachsende Church. Das ist eine Church, die sterben wird. Eine Church, die wächst, ist eine Church, wo Friede ist, wo die Menschen de Meer da sind. Es stehen immer, und die Schwester, die führen immer so 150 Kilometer um hier sein. Und es stehen immer darüber. Ja, wo ist das möglich? Aber eins könnte ich sicher sagen, weil mit den Seiten wird je frei und hier sein. Man freut sich, dort zu sein. Das ist sehr wichtig bei einer wachsenden Church. Andere, eine wachsende Church hat viel Tschenja. Passt da noch ab. Das hat mein Vater einmal gelehrt. Er checkt nur seine Church, seine Gemeinde, und er sagt, da wird immer weniger Tschenja. Und sie sagt, unsere Church ist krank. Eine gesunde Church, eine Church, die wächst, hat Tschenja. Und die Tschenja sind nicht groß, sondern eine Stube abgestopselt, als waren die Stiere. Sondern wir haben die Tschenja die alle ansporen. Ja? Und wie Adultus, wie Erwachsene, waren nur unsere schöne Zeit haben. Now. De Tschenja, dat is de beste onrecht, dat beste wat het heeft, is voor de Tschenja. Bij ons in de gemeente, in Brazilië en andere churches van de wereld, viele mensen zeggen, dat zijn churches, die hebben area VIP. Of zeg maar area VIP. Dat is eine Stadt, wo bloß die famosos zaten kennen, die rijke mensen zaten kennen. Er sind manche Churches, die wissen so sind, dann kommen da famose, wichtige Menschen, dann haben sie einen Raum, so eine Stadt bei der Church, wo diese reiche Menschen oder diese Famoses da sind. Dann fragen sie mich, Pastor, habe ich auch bei einer Church Area VIP? Ja, wir haben. Der Hälfte von der Church ist Area VIP. Wirklich? Ja. Und wie ist das sind die wichtigen Menschen? Ah ja, ja. Und wir geben denen alle eten. Geben den eten? Und der andere nicht, der andere geben nicht. En wie hebben dan ook te drinken? Ja, de anderen chillen nog te drinken. En die kunnen daar sogar spelen. Ja, dat is krijgt ons departement infantiel. Ja, dat is onze area VIP. Wo die Kinder sind, ja. Wo die Kinder sind. Dat is onze area VIP. De helft van onze church, die wat daar geweest zijn, weet dat de helft is voor de Kinder. Een wachsende church, die past naar de Kinder op. Het biedt ze jarenlang. En dat passiert jeder weetje niet. Het biedt dat de Tschenja zondag 2 maal hielen. Einmal tuss, um ein paar abwatschen, dat hij aan de church brengt. En tweede maal bij de church, dus hij wil niet naar huis. En de Tschenja roeren daar bij onze church. Niet vreemd, want hij zei de bloren en hielen, weet je, wel in huis. Dus we hebben dan eerst de klas en dan we geven immer, wat zei het om eten, maak de middag immer 2 voor ouderen, ja.
Maar ik wil dat de tjenja den pastor leven. Als men dan op de middag heet dan niet. Einmal hat ein Baby auf den Schoß, ein Jungste, der wird in 2-3 Jahren, er geht mit Raum, und dann wird er was jelen drinchen. En die dronk, en dat wil alles jelen. Dan komen ze in Ma. Dan zeggen ze, Pastor, dat is jong, ze in Ma, dat is een vegetariër, want zo'n... En wat plus je reins eten. Dat eten bloos reins. Hij zegt, nou, nu heeft hij wat schijnet jullie in leven. Als wat reins eten, dat is toes. Met een pastor is toch wat zijt het. Ja. Een worsende church is een church wat de tjenja op rechtje staat. Jezus, in je tjane de sprak. Da komen mensen brachten tjenja naar Jezus. En da waren disciples, tjenja, die zeiden, weg met de tjenja. Tjenja schreeuwen, tjenja maken de windelen vol, tjenja wil eenmaal eten, tjenja bloren, tjenja dit. En wat zei Jezus? Breng hem her en hij liet hij op den. Wanneer Jezus, de Zin Gottes, tijd had voor de tjenja, waarom wordt we niet tijd hebben voor de tjenja? We doen ieder 2 maanden, ieder 2 maanden, dat we de nieuwe tjenja zijn bij de church. Ja, dan komen de families en zo weer alle. En we weten eenmaal om vrijheid voor de tjenja, we zijn de tjenja. En het is voor ieder kind eenmaal beter dat wat een prediker zijn, dat wat een evangelist zijn, dat wat een profeet zijn, dat wat een apostel zijn. Manchmal vragen ze me in de church, Pastor, du sagst zo zeggen dat hij zullen pastoren zijn. Willst du werken dat mijn zin een pastor zal zijn? Ik zeg, ja. Maar ik wil dat hij een dokter zal zijn, nee, dat wat een pastor zijn. Wat, nog keer depende de mij. Wat dat aan mij afhangt. Wat het een pastor zijn. Nou ja, dan weten ze dat al. Ja, dat kan ook een dokter dat tussen zijn, maar zal een pastor zijn. Also, een worsende church, de post goud naar de tjenja op. En man denkt manchmal zo, nou, waar het voor andere grote mensen prediken zal, wat mij goed voorbereiden. Ik kon die zeggen, du was die 2 maal voorbereiden moeten om voor kleine tjenja prediken. En die maken zo'n interessante vragen. En bij ons, en dat weet we hier ook, we leren den profetisch te zijn. Den Heilige Geest hier. En dus, hoe oud zijn die varianten? Wat geschreven als cartinhas proféticas? 7, 8. En dan zeiden we dat je, nu is er een huis, dan was het thuis beden. Zo deze soort, ja. Was beden en dan wat de Herr die wat wijzen. Dan schrijft het is een woord voor een mens, die wordt met een reinen hand komen in de church. En voor dem had hij een woord zo en zo, dan schrijven ze. En dan zondag laten we de tjen los in de church tussenin. Dan gaan ze met het papiertje. Dat heeft een reine jak, ja, dat is voor die. Zo einfach om de leren voet van klein op, den Heilige Geest te horen. Weil es eine worsende Church, pas goud met de tjenja op. Dat is zo'n grote fehler, want je meent dus de tjenja bloos opstopselen in roem en bloos op een elder oppassen. Dat is een grote fehler, zeer grote fehler. Ja. En even een worsende Church, en dat is mir ook zeer wichtig. Lucas capítulo 4, versículo 18 e 19. Lukas 4, 19. 18 en 19. 18 en 19. Lukas 4, 18 en 19. Wat best je wachten? Zeg zo, den Herrn zijn Jezus ruht op mij, weil zij heeft mij gewählt, de armen dat evangelium te predigen. Hij heeft mij geschickt, die met een gebrokenet hart te heilen. De vastgenomenen te predigen, dat ze vrij en los zijn. En de blinden, dat ze zijnen kennen. En die onderdrukt zijn, vrij te stellen. Willst du eine worsende Church haben oder willst du eine worsende... Sorry, ga vierde. Ja, maar het is oké. Nog wieder lezen. Ik ga vierde 19 te lezen. Ja, maar dat is goed. Dat Okay. ben wieder. Willst du eine worsende Church haben oder bei einer worsende Church sein, pas sehr auf was hier geschrieben ist. Dit las Jesus, deze Scriptura, deze schrift, die wird zwischen einem Servant gelesen. Aber dit wird das erste Mal, dass Jesus dort lesen deed en na primeira pessoa. Op hij nam Hij nam zich, hij möchte dat te zien in het woord dat het verarmen ze weer. exatamente. En Jesus zegt,
De Heilige Geest is op mij en hij heeft mij gezolfd om 2 punten. Dat eerste wat hij zegt, is dat evangelium voor de armen te predigen. Dat is het eerste wat hij zegt. En een church wat dat niet versteht, voor de armen te predigen, voor de armen tijd hebben, die wordt niemals wassen zoals ze zal wassen. Vele christen en altijd Jezus, die willen met de ritje zijn. En Jezus zegt, dat is zeer zwaar dat een ritje zich bekeren wordt, dat hij in hemel komt. Het is niet onmogelijk, zegt Jezus, maar het is zwaar. En hast du die moeite dat is zo? Hast du die moeite? Zum Beispiel, wir fahren mit unserem Truck dort in Brasil und stellen den auf eine schmucke Stadt, Mellenstadt an. Ich habe mis China. Schätzen sie meistens die Polizei, um uns feststoppen. Aber vor wir nur ganz arme sind, dann machen reihe Menschen, um ein Popcorn eten oder ein Hotdog oder was, und die hören das Wort Gottes. Die Bibel sagt, der Heilige Geist ist auf mich, Jesus sagt, und er hat mir gesolft, das erste ist, um das Evangelium an die armen Menschen zu predigen. Willst du eine wachsende Church haben, brauchst du einen starken Dienst haben für arme Menschen. Pass sehr da noch ab. Manche Menschen fragen mich, wo hat Rainer Bonke so viel Wunder bei seinem Ministerium? Wo viel passiert so? Er hat sein Leben ausgegeben mit den Armen von den Armen. Was sind Arme von den Armen? Ein armer Mensch, zum Beispiel hier, ein armer Mensch, wenn der in der Basura geht, was sagt man, Basura? Wenn der da geht und der rumfummelt, dann wird er da ein Stück Brot finden oder einen halben Apfel, ist nicht so? Aber die Arme von den Armen, sogar der Basura ist arm. Da ist auch nichts zu finden. Dort sind die Arme von den Armen. Und dann, wenn man dort sitzt, wo das Mann, das Leben mit diesen ganz Armen gaf, dann sagt man, dem sind Dienst so was. Ich kann mich ganz klar besennen, erstmals in Afrika wie mit einem in Nigeria, da wären viel wichtige Menschen. So ein groß, die Plattform ist hier so groß, und hier fähren ersten Abend wieder 200.000 Menschen, letzten Abend wieder 700.000 Menschen. Alle da. Nou ja, Pastor Bonke fängt an zu reizen, alle Gäste, die da wieder. Nou ja, het bedrijf hier, de König, man weiß nicht was, er sind viel Königs, König. Van dit, de König, okay. En het reist nu de pastor wat van Amerika gekomen is, en zo. En het reist nu de groep wat van daar gekomen is. En het reist nu Eduard wat ook van Bolivie gekomen is. Maar dan, wanneer hij zich omdraait naar de mensen, dat ändert sogar zijn stem. Hij zegt, maar du bist mijn VIP. Du bist waarom het je ziet. Hij weet zoveel leven van die arme mensen. Dat de mensen die willen dat hier de namen alles voor aan wat hij zegt. Incrível. Willst du eine wachsende Church haben, verbruikt tijd met een dienst met arme mensen. Oké, en waar zijn arme mensen? Man braucht nicht viel Zeit, wo arme Menschen sind. Arme Menschen, dat heeft veel Arbeit. Die Bibel sagt uns das. Die Bibel sagt uns, wenn wir wem einladen, laden wir mal einen Armen ein, zum Mittag eten. Der, wo die das Mittag nicht betalen kann. Meistens laden wir ein, wer uns vielleicht betalen wird. Wir haben gesagt, vielleicht wird er betalen den Mittag. Ein Armer kann nicht. Und dort habe ich bei mir geleerd met meine Eltern. Ich weiß nicht, ob ich das al verteld habe. Iedereen weet al wat ik verteld heb oder nicht. Aber da wir ein junger Mann, Hans-Ulrich Chandim, der wir geboren von einer Mutter ohne Vater. So. Und sie schämt sich, dass schwanger wird, hat ein Jürtel, so einmal ein Buch so gedreht. Und so wird das Baby geboren, al rejeitado, zeg maar rejeitado. Aufgewiesen. Van de Mutter. Dan had al voetsprobleem met de ogen. Toen de Geschichte kort maken. Met 15 jaar weer een bezoekende jong in Curitiba in de stad. In de rand weer op Augusta. En dat weer een Mennoniet van Wittmer, van daar waar ik liever woont. Mijn oma zegt dat en zei, weet je wat, dem wollen we opnemen bij ons thuis. Dan nam mijn oma aan bij haar thuis. En hij had ze opgewassen met deze man op in zijn hof. Hij had mijn 2 zusters.
Ich kann uns sagen, dass wir praktisch jeder Tag von seinem Leben besopen. Und so bepusht und so stunk alles, ja. En als je mijn bedzuster wat vandaag nog wist, wie hij had helemaal eernet en zijn fop. En wie uit zijn eernet, hij gaf ons eernet en mijn zes peanuts, ja. Wie uit de peanuts, dat schmeit dan schijn. Wie was niet waarom dat schijn schmeit, ja. Mijn zuster, de ekkel, ik wat vandaag nog wat dat vertellen. Je hebt ook de eernet, de peanuts gegeten. Nou ja, mijn oma past op den op, trotzdem de Emma drintje deed, starf mijn oma. Dan heeft mijn ma die me arven. Dan draait dan ons aan. En hij woont daar, mijn pa starf en hij leeft weer nog. En deze man is 75 jaar heeft hij geleefd. 3 maanden ferm starf heeft hij endlich mal beteerd. En we werden bij zijn begrafenis. Wie ik, mijn mama, waarin we daar? Een tante, een cousin en een pastor. Bloos, China. Waarom vertel ik die? Dat zijn manche mensen, arme mensen. De was dat de oppassen, de waren vielleicht niet op hier te drinken. De waren vielleicht niet tot die niet komen. De waren ook niet helpen im Kauwen. De waren ook niet geld spenden. De waren die Arbeit geven. Maar dit is een teken van een church wat vast. Die past op de armen op. Dat zit niet schijn op armen oppassen. We hebben bij ons een gemeente, dat is einer, die komt dan fucking besopen, manchmal zo besopen. En die wil dan allemaal kussen en bedreigen en dreitje. Ja? En wie zit in een grote gemeente is, we hebben dan een paar polizisten. En eenmaal, het weer zo krijgt aanbieden, bij Malabans met de ogen touw, ja. Vrede, me zo. Met eenmaal weer hier, ver mijn neus, ja. Check dit zo. En de politie wordt er weer enorm en pakt hem bij hem holz en smijt hem rof. En zegt, hield mal op, wat langzaam, weet je. Arme mensen geven arbeid. Aber de Heilige Geest kwam op Jezus om het eerstens de arme evangeliseren. Pas mal op, zum Beispiel, want die wordt vraagt. Wanneer die nu vraagt, wat hast du ferien dinsdagmiddag gegeten? Bestimmt weißt du nicht mehr. Aber wanneer die vraagt, wat hast den letzten armen Mensch zu eten gegeben? Was kannst du noch? Ah, dem gab es eine Chivris, ein oder ein Milanesa oder ein Chippa oder, ist nicht so? Weißt du warum? Wir sind eine zweite Wurst und wir sind hier, um andere Menschen zu sehen. Arme Menschen, die wollen die nicht Geld bringen, die wollen die Arbeit geben, aber mit diesen Menschen verbraucht Jesus die meiste Zeit. Pass dann ab. Willst du sein, in Brasil zum Beispiel, sind viele Gemeinden, die Wasser sagen. Und die meisten, die sagen Wasser, haben eine gestörte Arbeit mit armen Menschen. Wir haben jeder Sender, ersten Sender vom Monat, wenn ihr habt das angefangen, da wird das eine Tonelade, 1000 Kilo eten tabsammeln. Jeder erste Sender. Dann jeder bringt ein Paketje, Tschenja, und jetzt einmal Lied in die Tschenja, dort bringen, wie es das für arme Menschen. Und dann haben wir uns, wie die früher so ein Paket macht und die Menschen eten. Und das dürfen wir nicht mehr. Nun machen die Menschen ein Kadastro, das ist ein Bibelkurs, und dann haben wir ein Supermercado abgebaut. Mit so Prateleras, ja, mit ein Wortje, und dann können sie selbst da gehen und sich ausziehen, was sie brauchen. Erstens, dann haben sie, zum Beispiel, wenn der Mensch viel Nudeln tut, dann hat er nicht noch mehr Nudeln. Dann haben sie vielleicht Schobeln. Aber zweitens, devolve dignidade para a pessoa. Die waren würdig, waren sich. Wenn sie selbst eten können, auch wenn sie im Supermarkt sind. Und Wurst. Willst du eine Wurst in der Church haben? Oder du eine Wurst, die hier Paus ab nur die Arme. Jesus sagt, wenn ein Ritter bei ihm kommt, je will den Fuß verhandeln. Und den Armen dort da buiten stehen, pas zij dan op. Pas zij dan op. Ik weet nog, jaren terug, wie we in een grote stad woonden, voer ik mal naar de centraal, waar ze op deze mensen wat op een gast wonen in Curitiba. En tot die tijd waren ongeveer 600 mensen cadastrados. Cadastrados meint eingeschrieben. Das sind Menschen, die super und so, und die liegen dann alweer rum, und dann, wie es manchmal so sehr kalt ist bei uns, dann fährt der Alcalde, ja, was sag mal, die Präfektur,
en sammelt deze mensen op en brengt door. Dan zie ze onkast, boden, slopen, vrijstiet naar wat op gos. En dan voert me doorheen, wie ze willen door evangeliseren. Groot het oude gebied. En kom je wat vandaag nog bezinnen. We checken dan tot alles door en de bereden waar we dat worden maken. En dan, voor een man bezit ze met een voorstel. Dan zegt de vrouw, ja, dat is wat je bijna gestorven. Ik zeg, waarom? En dat is wel zo krank dat je niet meer op een gos terug. En dat valt me zo schwer om hart. Dus ik kon niet met hem nog reden van wat je konst. Dan weer er ganz allein in een stof lag in bad. Hij kon niet meer reden. Hij had hier zijn lach, want de mensen hier moeten trachostomie, want hij van hier moeten poesten. Dan zit hij mee bij zijn bad aan, ganz kleine man, dan vang ik aan te evangeliseren. Dan deed hij zo met zijn hand, zo, om chessen. Dan checkt hij uit om chessen, weer een kleine Bibel door. Dan kon ik van zijn Bibel lezen. Met hem weet een paar dagen later weer hij gestorven. Zo'n zaken moeten ons wat bewegen. Veel mensen denken, mijn schoot wat wassen, waar ik de rijkste mensen van het stad heb, en mijn schoot, dan wat we wassen. Nope. Nope, hat niemals zu sein. Meistens de rijkste mensen zijn voor het weinigste hebben. Aber wenn du op de armen anfängst oppassen, dan schickt der lieber Jesus andere Menschen, wat da mithelfen. Nou, wir fangen an, bei diesen Armen dann zu evangelisieren. Jeder weet. Zingen en om zonnewind dan is een haar snijden en vijnel snijden. En de haar heeft dan zo'n klampe haar. En toen had de gewoon een beetje mantel door zo gaan. En door zo gaan, wist er zijn zoveel piolen, zeg maar dat. Lies, ja, de had de gewoon zo. Oh, ja, maar hij zijn voor de vroeg dan een reactie. Ja. Jokat tot niet een beetje al voet, zeg maar, uit het jokat een beetje, ja. En de VNL vangen ze aan met een biel en dan met een grote massa en dan met een schije batan. En dat leeft alles dan ook. Ja, wat alles rent wordt, nou ja. En dus ze arbeiden vast. En dan zit een dag de assistent sociaal, zegt ze, pastoor, tjen we de jonge aandacht brengen zondag? Wie manche te blijven hier, die varen niet op een gos. Jo, dan komt een combi, zeg maar dat, een combi. Eine Vanval. Een vanval. Ein Trophieval. Een trophieval. En dan komt de tweede, dan komt de derde, dan komt de vierde. Om zondag voormiddag komen 5 troefies van de alcalde vol met deze mensen onze aandacht. En dan passiert wat interessant. Het zegt helemaal tegen de mensen, wanneer den zijn, lood hem en tomiddag. Tjijp eenmaal een nieuwe jak. Die heeft immer de oudste jak. Ja, die heeft immer dat wat niet moet de hond wel, maar de sloppen wie de jak. Je hebt maar wat niet voor deze mensen. Dan heeft me nog een koffie en dan brengt ze hem terug door naar de alberge. Manche van onze Schwester deden dat. En dat vertaalde de fijnste geschichte. Maar andere, wanneer deze armen aankomen, wisten weer 5 troefies vol, ja. Dan hebben ze het geen schwind dat ze zich bij de andere ziet van het schoot. En dat deed me zo leid aan de mens. Natuurlijk is die stonken, die trokken zich zo aan met tot wat of hier. Maar die wat het uitgenutst hebben, die hebben de fijnste geschichte verteld. Maar aanloden tot middag, wat niet chepen en koffie. Eenmaal hadden we een middag bereid en het had het vergeten mijn vrouw te zijn. Dan weer voor we middag eten met al deze mensen op een park. En dat weer kostellen, zeg maar kostellen. Rebbe. Rindsrebbe. Ja. En het weet niet al, op toen met zij alle mensen al rebbe. Rebbe je te hast. En ohne Masse krijgt zo, ja. En wanneer we ze met de smak en schlijten, we zijn een blauwe schlijt. Eerstens, met hoogschouw, ja. En dan moest je op een gramma gaan en dan weer het op voetste, op een grootste. En hij lacht me en zei, oh, het zich weer meer. Ja. Hast me niks gezegd, hij zal met andere show komen. Hij vreet me. En dan zat ze dan om deze rap zo. En dat spretst, wiet. En het schlijt van bunt te worden, weet je. En dat glänzt, het glänzt. En het vreet me. Welst in de woorden de church, je hebt tijd doet met alle mensen. Die leven weinig. Die leven weinig tijd. En iedereen het wat du hast, nutzt het uit.
Dat kan hier een pylon zijn, dat kan een kolonie zijn, waar du bist. Pas op naar deze arme mensen. Dat is für mich ein von der wichtigsten Teachungen von einer wachsenden Church, weil die auf die Arme Gott aufpassen. Passen sehr auf, weil zum Beispiel in Brasilien sind so sehr viele arme Menschen und bei manchen Staaten von dort, das ist eine Manier. Die fangen an, wenn die arme Menschen sind, die stoppen in einem Bus und schätzen in der nächsten Stadt. Aber jeder arme Mensch hat seine Geschichte, jeder hat einen Namen, die haben eine Geschichte. Das ist nicht bloß, die sind nicht so geboren. Ja, wir fahren als Familie einmal dort, und sie gehen wieder nach sehr klein, wir sind da 5 oder 6 oder 5 oder so, klein. Und wir kommen einmal laut auf uns nach Haus. Und dann sage ich, in Brasilien sind viele von diesen Armen, die dann mit seinem Wort geschoven, und die dann Papier und Plastik, alles opzamelen om dat te verzuipen. Dan gaan ze wensen te eten die dag. Dan, wie we meestal in donker, dan zag ik einer, die zat da op een grote zo met zijn woordje. En die meestens, die zetten niet goed de nacht. Het was zo mistpakt wij de nacht weer. Het meest, helemaal meer dan maar iemand. En we voeren huis, het willen we niet. Het mens, het zit schon dat er ziet. Nou, het moet slopen, het moet verpusten. En wie we thuis vangen ons hond aan te ballen. En dan nam ik een Flashlicht? Mabalasche. Ah, een paar Keuken? Een kook. En die den Hund een kook geven. En dan zei de Heilige Mist, voor mijn hond hast du een kook. En voor den armen hast du nichts. En zo, oké. En dan werden ze dat, die stond te lang. Het stond te lang, die is hem niet te helpen kunnen. Nou, dan nam ik een koken, eentje kwam. En dan zit je zo langzaam. Ze nooit. En als hij mij aankijkt, hij werd ganz verblaad. Hij had verprield geschreven van 5 maanden. Ganz. Nou, dan bid ik met hem en zei, oh, morgens, laatst een woordje hier bij een poster, daar dicht waar Angelika woont, daar bij de jij. En zij is tot van Arno Pauls, die worden in de loten, en wie worden die holen om naar de church brengen. Ik zei, oké. En zo deden we, en als hij bij de church aankwam, die was die moeten zo gesloten, we moesten hem naar een krankenhuis brengen. We hadden Rebbe gebroken en alles. En zo vangen we op tussen aan op te posten. Dat was Sergio. En die krijgt mijn Ella. En die woont helemaal op een gos. En hij heeft verzocht hem naar de church brengen. Die willen we niet. Die komen niet. En dan als ze bezopen weer dan een kus. Dan hast du een kus van een bezopene trei. Dat is een lange spok. Weet je. De kus neemt ze een hong zo. Dat schläst zo schijn. Ja? En dan manche oorjen zich. Nou joh. En het jaar onze tjenje hebben we geleerd. Weet je, we waren op dem oppassen. Die woont op Aatje. En dan hebben we hem honderden pizza's gebracht. En jaken. En voor 7 jaar hebben we den opgepast. De laatste jaar wat hij leeft, hij was zeer krank, wie hij op een gas woont. En hij heeft verzocht hem te uitbrengen, verzocht hem naar zijn familie. En dat ging niet. Maar hij beziert zich. Hij zit ook nu bij hier, pastor. En dan worden we een reis maken. En de Heilige Geest zei me, God hem nog eenmaal bezitten. En voelt je aan, Sergio, hoe zit het met die? Ah, het is krank, pastor. Dan bid nog eenmaal met me. Dan deed hij nogmaals zijn leven Jezus geven. Dan voeren we reizen. En während de reis roept hij me aan, weet je, Sergio, die is gestorven. Oké, dan komen we terug. Dan voelt hij zijn compañeros van de gospel vragen, waar is dat passiert? En dan zeiden ze me 2 zaken. Pastor, hij stierf in een krankenhuis. Maar voor hem sterven komen zijn vrouw en zijn dochter. En hij zich verzengd. Dat verzorgt hij het leven lang doen. Een krankenhuis had dat gemaakt. Tweedens, er worden aan begroven, top met tussen andere arme mensen wat zij noemen hebben. En dan gaan ze allemaal begroven, daar waar de hele familie begroefd is. Is dat niet wat fijnet? En om Jezus aan, heeft zich verzengd met zijn vrouw en kind, en voor enterrado con dignidade. Hij wordt met waardigheid begroefd. Een wazende church, die kijkt naar de arme mensen. Wanneer die ook niemals geld naar de church brengen, wanneer die ook niemals worden helpen, vielleicht sogar een beetje feit worden niet. Maar de Heilige Geest kwam op mij en hij heeft mij gezorgd, het eerste, om het evangelium voor de armen te prediken. Wie als mensen, wanneer we denken aan de church, wie mij zij organiseren, we hebben zoveel mensen talen en zoveel zijn. Maar mij is het zo, de lieve God zit het anders doet.
Dat is wichtig, talen, hoeveel mensen er zijn, dat, maar hij versteht beter talen. Er zijn mensen, die waren niemals in een groep familiaar. Wir waren niemals in eine kleinere Pot sein. Die waren nicht. Aber du hast die Alleinheit, diese Menschen zu sein. Und dort ist ein Tätchen von einer wachsenden Church, wenn die Arme richtig bedient worden. Wenn du hier wem sitzt, dann kommt mit hungrig oder ohne Wurst, sie der Erste, der dem was jeft und trinkt oder zum Eten und antratsch. Aber ich mag das sein für dich. Halleluja. Fällt es an dein Hart, Nana? Noch was will ich sagen, über eine wachsende Church. En dat is in Habakkuk. Zeg maar Habakkuk. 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 Habakkuk, Kapitel 2, Vers 2 en 3. Bitte, Eduard. Como começa? Acho que aqui é os versículos. Então o Senhor me respondeu e disse: escreve a visão Ja. e grava claramente. En de Herr geeft mij zijn antwoord en zede. Schrijf dort ab, wat du seinen hast. Schrijf dort groot ab ein Brat, zodat jeder einer, der bei die verbierand dort lesen kann. Wat du seinen hast, wordt noch kommen. Dat wordt met de tijd klar worden en niet verleden. En wanneer du ook zijn tijd, wanneer du ook zijn tijd neemt, wacht erop, dat wordt zeker komen en niet uitblijven. Eine Church wordt vast, heeft eine klare Vision. En eine klare Vision, die moet opgeschreven zijn. Du schreibst und dort, wo du schreibst, hast du gemacht. Zum Beispiel bist bei einer Klasse oder bei einem Kursus. Und wenn die mit einmal was sagen, fällt das, ist du schwind abschreiben. Ist nicht so? Vielleicht beim Arbeiten, vielleicht beim, zum Beispiel bist ein Bauer. Und jetzt bei ein Stuhl vorbei und da ist irgendwo, oh, hier ist ein Produkt, so und so und so. Da ist so viel in deine Säuern oder so viel, schreibst du das schwind ab. Dort, wo du schreibst, schreibst du ab. Dort, was dir wichtig ist, zum Beispiel früher, hast du ein Baby mit einem Sitz, ein Rezept, eine neue Sorte Milch, mag man mit das, schwind abschreiben. Ist nicht so? Oder du bist ein Chef, ja, und findest du, check mal. Zum Beispiel, ja, Andreas Bezin kaufen, heeft uitgevonden, da ist eine andere Sorte Sandwich, was du kannst machen, mit so einem besonderen, extra feinen Deeg, und so einem scheinen Brot, und dann mit so einer dünne Schneide Fleisch, mit so einer scheinen Sauce, mit irgendwas gereinigt da, und mit so einem scheinen Eil. Ja. Schwind abschreiben. Dort, wo du schreibst, schreibst du ab. Oder ab ein Papier, oder ab dein Cellular. Dort, wo du schreibst, schreibst du ab. Eine Church, wo du weißt, muss eine klare Vision haben. Und die muss abgeschrieben sein. Hast du mal wer mir gefragt, ich verteile über irgendein Assunto, zum Beispiel. Weil es sind zwei Boers, ja, die fangen an zu vertellen. Dann fragt einer dann, na, wofür gab die Ernte? Ah, wir gut. Na, wo gut für die Ernte? Na, wir gut. Na, wo gut. Wofür Soja hast du geerntet? Na, viel. Na, wofür ist viel bei dir? Na, tja, so viel Tonnen geerntet. Wofür hast du geplant? Ungefähr so viel Hektar. Na, ungefähr oder wofür Hektar hast du geplant? Hast du mal so eine Rede gesehen? Die hat Menschen, die ihr Leben so leben, das weiß ich nicht. Na, ungefähr das, ungefähr dort. Wie viele Jahre hast du? Ungefähr 3. Wieso ungefähr? Wo wohnst du? Ungefähr ab der steht. Dann weißt du nicht, wo du wohnst? Bei der Church ist es selbst. Eine Vision muss abgeschrieben sein. Und was schreibe ich? Zum Beispiel, als wir an der Church anfangen, hier bei uns auch, gab der Herr Jesus mir ganz klar die Vision von unserer Church. Wir haben Amor com fé. Wie sagt man dort, Eduard? Blijf met geloven. Leef met Glauben. En dat heeft abgeschreven, allebei. Leef met Glauben. Nicht bloß leben, auch nicht bloß Glauben. Leef met Glauben. En dat is in de Bibel geschreven. In Galatas Kapitel 5 en Epheser Kapitel 3. Dat is geschreven. En dat is allebei bij onze Church geschreven.
Eine Church wordt woest. Heeft een visioen en de visioen is klar. En wat de Bibel ons zegt in Habakkuk, en hier een beetje van context, dat we verstaan. Wanneer du den eersten Kapitel von Habakkuk lesen, was du seine, dat de profeet hij beet naar Gott en zegt, lieber Gott, dat is niet richtig wat passiert. De zindje wordt rich en de fromme wordt arm. Waarom is het zo? En hij quält zich met deze gedanken. En hij quält zich daarom. En waarom is het zo? Passiert het veel met ons ook? In Kapitel 2 komt de Herr en zegt, weet je wat, Habakkuk? Nu schrijf mal de vision. Schrijf wat passieren wordt. Schrijf dat wat hij zei. Een vision van een church wat is niet irgendeine vision. Dat is niet van wie volle hand, die we de kop op een stoel, nou, nu had niet dat. Nou, dat is van de Bibel. Een vision van een gezonde, was de church komt van de Bibel. Niet van een strategie, van een marketing of wat. En God zegt te Habakkuk, nu schrijf maar op wat passieren wordt. En het zei hij nog wat, dat wat hij zei, dat wordt passieren. Wanneer het ook een beetje lang duurt in die ogen, maar dat wordt passieren. En dan na dem schrift, dat wordt alles passieren wordt. Wou de Heer wordt justitie maken. Recht maken. Certo? Justitie, recht. Gerechtigkeit maken. Das ist sehr wichtig, meine Freunde. Zum Beispiel, bei kleinen Sachen, willst du nie ein Auto kaufen. Dan was je een beetje opschrijven. Ik heb al zoveel, ik brauche nog zoveel. En ik wil ja een auto, schrijf je dat op. Wanneer die vraagt, wat voor auto willst du? Ergens een. Sehr schwierig wordt het zijn, een auto te kopen. Willst du een ander huis kopen? Wat voor huis willst du? Tanto faz hebben in Portugies. Wat zeg maar dat? Dat is mijn dunt. Nou ja, dan is dat gaat ook een dunt. Ja? Nee, ik wil een huis met tweestakig, met een grote boot van een bootstoel. En ik wil zo. Du schrijft op. En in het church ook. Jeder departement, jeder ministerie schrijft op. Wat wil we erreichen met onze dingen? Wat is het programma? Met de oudere mensen, met de jong bevrienden, met de jugendlichen. En dat wordt geschreven. En waar we evangeliseren. En waar we de Bibel lezen. En waar wordt het worden met een kouwer. Heb je hier een kouwer? Nou, dat is niet waar in te hebben. Amen. Maar schrijven. De Bibel zegt ons, de Heer zegt tot deze profeet, schrijf de vision. Damit sogar der wat vorbeirannt, dort lesen kann und verstehen kann. Eine Vision von einer Church kann nicht so kompliziert sein. Zum Beispiel, zwei Sachen, die sehr wichtig sind für uns. Kleine Gruppe, dort ist unsere Vision. Ja? Dort gibt verschiedene Visionen von Church. Dort sagt nicht, dass eine richtig ist und eine andere falsch ist. Dort gibt verschiedene Visionen. Bei uns ist es sehr wichtig, das ist eine kleine Gruppe. Dort ist unsere Vision. En dat is allebei geschreven. En daarvan wat je redt, daarvan wat je predigt, dat is voor allemaal klaar. Is het klaar? Versta je me met ze? Oké. En Habakkuk, hij zegt ons wieder, vamos hier. Pode os 3 primeiros de Habakkuk 3? Só um pouquinho. Eu li 2 e 3 até agora. O 3, do 1, capítulo 3, do 1. Ah, 3, capítulo 3. De 1 e 2. 1 e 2. Habakkuk 3, 1 en 2. Dit is een gebed van profeet Habakkuk in den stil van een Trüerlied. Herr, ik heb gehoord wat van dir gezegd wordt, en ik heb furcht voor dine wei. Aber in deze tijd wies ons dit nog wahrer, en in deze tijd loot ons dit nog wahrer weten. Wanneer du sehr verlegen bist, denk wahrer aan genade. Gott kommt
só 1 e 2? 1 e 2. Já li. Okay. Also, eerste kapitel van Habakkuk, dit de profeet zich klagen. Waarom is het zo dat de zonde rijk wordt en de vrome schwierigheid heeft? In kapitel 2 zegt de Heer tot hem, schrijf de visioen. Schrijf op dat wat het Isaiah, dat wat passieren wordt. En in kapitel 3 ändert zich de ganze geschichte, wie nu dat de profeet een andere soort gebed maakt. Het eerste wat zegt, Heer, ik maak me nu niet meer zorgen dat hij zonde rijk is, dat hij rechte arm is. Ik maak me nu zorgen om de nächste generatie. Hij bidt, tenho ouvido suas declarações sendo alarmado, aviva tua obra. Hij zegt, ervat dine obra mank ons, Herr Jesus. Want de visioen klaar geschreven is, bij een wozende church, dan vangen de mensen aan te bidden voor de church. En dan zei Herr, ervat onze jugend, ervat onze kinderen, ervat onze mensen. Kannst du zijn wat het is? Ver de visioen. Dat je biedt weer, klagen. Waarom dit? Waarom ja? Waarom is het zo schwer? En manchmal is het zo niet meer. Dat is niet zo. Zijn die mensen wat tijd over klagen? Waarom dit? Waarom dat? Waarom ja? Waarom niet het? Maar dan zegt de Heer, schrijf de visioen op. En er wordt passeren. Nadem de profeet dat een ganz ander gebed maken. Hij zegt, Heer, ervat die arbeid mank ons. We komen zo anders bidden. Wie de visioen klaar is. Want voor die de visioen van deze moment, je klaar de visioen is. Maar wat het wat was, en was toen maar bidden, zo'n soort gebed. Anstatt bloos voor die bidden, was toen bidden, Heer, ervat die arbeid. Manche, laatst vroeg een aan mij, pastoor, waarom hebben we nu 3 aandacht am zondag? Het is zo meid, pastoor. Ik houd het niet meer uit. Wie het nog niet klaar is, de visioen. Het is nog niet klaar wat du dort deed. Wanneer het klaar is, weet dat is vielleicht de laatste gelegenheid voor een mens te meer raad worden. Dan willst du immer da zijn. Dan fährst du 150 kilometer om da zijn. En du willst de church erweit zijn. Laatst bij ons dus, mijn zin weer bij ons, en dat blijft door een zondag. En we hadden de ganze week in aandacht. Ja. 3 nachten, donderdag, vrijdag en zondag. En dan zondag zum morgens 2 aandachten. En dan zondagmiddag ons oudste grootzin, die is nu 5 jaar. En bij hem dus, de Tjechen niet zo veel fernsehen. Fernsehen? Tele. Maar den zondag, de ouderen weer alle zo meid. Dan leiden ze hem dat telletje. En hij vreet zich. En tjeet. Ergens worden die zeggen. En hij vreet zich. Nou ja, dan viel wat tijd voor een eerste aandacht. Ja. En allemaal moest je rijden. Los, Arthur, los. Dat tjeet dan zo. Vader. Al vader. Hij zei, joh, al vader. Nou joh, dan hebben we gewoon. Ja. Zich aanvannen. Al vader naar de church. Am Ende zo schijnt het telletje. Ja. Ze normaal pas zij op, zij is heel streng. Ja. Maar zoveel minuten, dat is heel streng. Ja. Die moet het wezen en verstopt chocolade. Of zo. Dat je niet veel toe. Maar dat je dan even een schone chocolade en zo wieder. Dus krijgt dan niet veel. Ja. Al vader, opa. Ja, al vader. En de volgende church is de visioen klaar. En de mensen vangen aan te bidden dat de church erweitert wordt. En dan zijn de mensen niet meid. Het is natuurlijk meid zijn. Maar wanneer ook meid dat zo is, hij wil meid, hij wil verpoesten. Maar dat weer een meer mens te bidden. Dan willen we voor deze ander nog bidden. Dan willen we voor deze nog helpen. Dan willen we dem nog helpen. Is niet zo? Kijk me wat interessant wat een klare visioen maakt. De mensen vangen aan te bidden dat de church erweitert. Het vroeg hij die nu groot om aanvragen. Hoeveel lieden zijn je in de church? Ze meint 250, vielleicht 300. En het zei, dit jaar, Robert, dit jaar, moet de church wens dubbel 2 maal zo groot worden. We brauchen hier 600 lieden. En wanneer de mensen aanvangen te bidden, Herr, erweitert die arbeid. En hij scheidt de mensen, is het niet zo? Naar wem beet de profeet? Naar God.
Herr weet toe die arbeid. Hij wordt de mensen schetje. Weil ze in de woorden de church hebben, dat vertellen we gisteren. En het waren die meest ofte om te zeggen, fang om te bidden. Amplia tua base de oração. Merk de grond van die gebed geraten. Maak den grond van die gebed raten. Hij wordt de mensen schetje. En de profeet, hij bidt wieder. Weet in oben mank ons. E no decorrer das gerações, dat meint für die nächste Generation. Eine Church wird wost, die lebt nicht bloß für sich und für nu. Die steht für die nächste Generation. Eine Church wird sehr wost, und das hat ja seine Filmolog bei uns in Brasil, fängt an viel Geld an zu kommen. Und wenn viel Geld anfängt zu kommen, und das ist natürlich so, das ist bei der Church, das ist bei den Christen, dann überhaupt man verbeten. Wie manche Menschen denken, dann wird die Church wird mich als Pastor dienen. Nein, das ändert sich niemals. Ich als Pastor, du als Christ, wie dienen die Church? Wie dienen die anderen Menschen? Und het zei, manche Church wird sehr gewassen sind, aber ganz zu ein fallen sie rauf. Warum? Wie die Menschen versuchen, einen reich zu machen. Ja, een Dreck zu mir. Reich zu machen. Und dann geben sie niemals den Schlüssel von der Church für die nächste Generation. Dan denk je, nee, dat is mijn, dat hij echt opgeboet. Het schiet mal een pastor zei, de church was er zei, met eenmaal zei, weet je, dat is alles mijn. Want het wel verchept, dat alles en gewoon nog maar heen. Het zei, dat is niet dient. Dat is een serieus in de church. En de volgende church, die posten de nächste Generation op. En de halb de nächste Generation. Mijn vriend, dat is zeer wichtig wat ik die wil zeggen. Halb de nächste Generation. De meeste pastores hebben niet geduld met de nächste Generation. De meeste pastoren hebben niet geduld. Pas goed op een nächste Generation op. Du kannst das Jugendliche, 15, 17, 18 Jahre, du kannst noch nicht, ach, na ja, die zijn nog zo rein, die alles ervaren im Leben. Ik weet wel wat, wanneer die 40 Jahre alt zijn, dan vertalen we liever het church. Nee, fang nu voor ons aan te vertalen. En fang nu voor ons aan te wijzen hoe wichtig de church is. Al je met de kleine tjejen. De profeet hij beet, weet in arbeid voor generationen. Voor generationen. Zum Beispiel, er redet immer so viel von Rainer Bonke. Hij verstond dat de nächste Generation wieder te geven zijn arbeid. Hij zei mij eenmaal, Arne, bij mijn hand, het geeft ons voor $50 miljoen ieder jaar. Het geeft alles uit met de evangelisatie in Afrika. Het heeft niets. Het heeft een huis wat ze mij geven daar wonen. En het beet dat de Herr Jezus mij zegt, eenmaal het ver dat hij gestorven wordt. Du warst 10 dagen gestorven. Dat hij tijd hebt het huis nog te verschepen en nog een evangelisatie maken. Dat weer zijn leven. En hij zegt, een jonge man, die weer 19 jaar, dem heeft hij trainiert. Damit hij zijn successor weer. En dat is pas vandaag. Pastor Bonke is nu al 5 jaar gestorven. En deze jongen is nu al 15 jaar oder 20 mist. En hij maakt de cruzadas wieder. Wenn du einen gesunden Dienst willst sein oder eine gesunde Church, die post op de nächste Generation. Trata com honra a próxima geração. De eert de nächste Generation. Eert de nächste Generation. En de church wordt niet vast despreza a próxima De geração. verachtend. De verachten. Also, eine wostende Church is eine Church, wat een grond van gebed breder maakt. Correct? Dat zie? Ja. En nog wat mocht ik ons zeggen. We hebben dat 4 Gottes. We hebben gisteren daarover geredet, we hebben dat vanmiddag daarover geredet. Eine Church wat gezond was, die heeft een 4 Gottes. Het zei onze predikers bij ons in de church, wie dürfen niemals onze aandacht zo te einmaken. Als je predigt, dan sagst
Amen, Amen, okay, schön. Okay, dann guten Abend, ja. Zijn ons nächste Weg weiter, ja. Irgendwer macht das Licht aus, ja. Met wat hebben koffie, Amen, Amen. Nou, zo dat we niemand aan zijn aandacht maken. Dan moet de vier van Heilige Geest zijn. En we moeten bidden voor de mensen. En de mensen moeten gezond worden. De mensen moeten vrij worden. Bij onze gemeente, bij ieder pastoor van onze tijd, du bent verboden die aandacht zo te eind te maken. Maak geen autocar, roep de mensen naar verre, mijn vriend. Emma komen mensen. Emma komt weer met tronen. Wat bedreigd is, wat krijgt in je bedbroek, wat krijgt die onzoonbroek, die zolvenbroek. En de wassende church is een church wat mij de anderen zien, hoe ben je daar door prosmo. Die denkt dollar und den anderen sind Geld, dat hij dat Geld hebt. Oei, het zat baby op een wat je entschuldigen. Dat wordt waar, ja. Ja. En de wassende church is die, het zit de andere is mij wichtig als het zelfs. Man is al zo meid, ja. Maar dan war dat. Wel wij je bid, broek wij je bid. De Heilige Geest wist me dat en dat laat de mensen nog verder komen. En bid met de mensen. Negue-se a descer do palco com alguma energia. Negue-se a descer do palco com alguma energia. Verheid die du ver, dat je van stage raufjes nog met eine Energie an den Körper. Je hebt alles goed. Je hebt immer alles goed. En jede gelegenheid wat du hast, je hebt alles goed. Wanneer du ohne stem bist, wanneer je meer pusten kan zijn, wanneer je in een huis drogen moet. Maar je hebt immer alles goed. En de wassende church heeft leaders wat alles op stage oder hier uitgeven. Wie manche mensen, die beten dan, wel we beten, dan beten ze ganz schön. Nou, hab dat niet zo eerlijk. Het kom je ganz klar bezinnen van een goede vriend, een pastor, een goede vriend. En wie deden de church damals geraten maken. En dat was een grote ijzerne derde, we best een grote stoten. Nou ja, en wie deden dat daarvoor. En heb je op zo'n grote lade hierboven. Ja, en hij deed dat daarvoor. Nou, veel maar zo'n stedje om voor zo. Alles wil je vormen. En hij gaat langs met de pensel. En hij checkt toen, dat vreemd me, oh, dat wordt zwak worden. Met eenmaal 4 klok 6. Checkt dan zijn uur. Ah, penseltje en amma. Laat daarop, eentje weitje. Dan voelt me dat steedje daar. Nee, klok 6 is mijn tijd naar huis te gaan. Het ooit me zo schrakelijk. Dan is een pensel in zijn oor zo, weet je. Zijn oor, dat brok vind ik. Is dat niet om oren? Dan voelt me zo'n steedje. En de wassende church, de mensen, die zijn daarbij. En wanneer het ook nog klok 6 is. En die mogen met leven. En dat mooiste bij de wassende church. Wanneer de mensen ontvangen bij de klok te checken, dan is het een probleem. En het zei je tot je du wordt die dood arbeiden met 10 armen. Nee, dat is niet wat het je zei. Het zei, zoals de profeet, de visioen is klaar, is geschreven. En haar, het maakt me, ik weet niet of het recht gezegd is, het maakt me zorgen met de nächste generatie. Wie is de nächste generatie? Die checkt. Ah, zou dit man church oppassen? Nee, dat is niet zo wat man. Man deed, eenmaal met mij. Eenmaal met mij. En ik had het je allemaal verteld, als mijn vader, waar hij stierf. En dat voor mij is het zo'n schijner Beispiel. Einmal vroeg een jonge man mij, Pastor, hast du mal gedacht, wo du sterben wirst, wann du sterben willst? Ich hätte gedacht, bon, ich will lang leben, erstens, ich will nicht gut sterben. Aber mein Vater, der war ein Lehrer, und der war, das hat vielleicht 4 von uns hat das all hier, der war retired, wie sagt man das? Pensioniert. Ja, der hat al... Rente. Mag ik dat hier? Na, hij Pension. schafft nicht bei, eben so. Wie Jubilado.
En als leraar bij grote scholen hadden weer een leraar met 2.000-3.000 schülern, dicht bij waar hij woont. En als jubilado, hij ging dan iedere avond met 2 grote taschen vol Bibelen naar deze school. Zaten zich toch aan en wacht woonleraar den avond voor het veel. Grote scholen, stadsscholen, vele leraars. Deze avond kwam niet de leraar van de klas 8a. Ja, dan hebben ze in de Bibel en ging in de klas nemen. En hij zal dan door Engels leren, dat Portugees, of wat, maar hij wil eens prediken. Ja? En hij predigt. En honderden schüler hebben zich bekeerd. Wat vandaag komen mensen om je weet, hij heeft zich bekeerd met 10 paar en hij heeft weer een van die schüler en zo weer. En dus een dag, hij had met hem koffie, we eten een koffie namiddag, dronken een koffie namiddag. En dan weer het 6:30. Hij zei, ja, hij moet luisteren naar de school. Hij nam zijn 2 taschen vol Bibelen. Voor naar de school, uit voor een ander stad. Met hem riep ze me aan, verschwinden de school, daar is wat passiert. En die dag, die avond, hij vangt de eerste klas aan. En dan, eentje, er weer een meisje bij de eerste rij. En gaf haar zo de hand en zegt zo, mijn vader roept mijn huis. En zo vallen in een klas hand. En een paar stunden later hebben we hem begroefd. Ja? Wat meint dat? Direto do seu campo de batalha para a glória. Direkt von seiner Kampf. Kampf, seine steht von sein Fleck von Kampf direkt naar Herrlichkeit. Is dat niet wat fijn? Door niet een krankenhuis rammeletje. Door niet lang hier rammeletje. Direct van dat wat zijn visie weer, zijn paixão, zijn passion. Seine Passion, seine Leib. Direct van daar naar hemel. Direct van daar naar hemel. En de was in de church. Dat zijn mensen wat verstaan wat het wichtigste is, zijn ten eerste niet het zelfs. Dat is een grote teken van een was in de church. Want bij een church best, wat het zo zeer wichtig is, wat du zeer wichtig best, dan wordt het dan schwierig geworden. Den avond, als mijn vader starf, ik had een cousin, der is ook al gestorven, en hij vertelde me, en hij zei me streng, hij zei me zo, Arno, deze avond had je gedaan, wat die voor de hemel aankomt. En hij wil dat vertalen. Dan kon ze leven of niet. En dan vertaalde hij. Dan zei hij, Albert, hij zag de hemel op. En dan zag hij een groep van engels. En die hadden die een paar en smijten hem zo naar boven. Zo. Als van een, waar je gewonnen heeft in kampionaten van voetbal of wat, weet je. En zo, eentje hem hemel celebreren of wie dat is. Zo, je eentje Vierde het leven van hem. Ja, vierde zijn leven. Zo, je eentje hem hemel met hem nemen. Hij zei, uitloopt hij dat. Is dat niet fijn? Dat is wel een zeugnis voor die. Manchmal hier manche mensen zeggen, Andreas, wanneer het bloos avonds im Himmel naarkomt. Dat wordt niet kunnen, bloos avonds im Himmel naarkomen. Wanneer het, daar kon de basura abriemen, als je daar is geen basura om abriemen. Of daar vielleicht een bijtje kon drinken, daar is geen bijtje om drinken. Maar wie im Himmel komen, waar we zo celebrados naarkomen. Ja, waar we de engels waren vieren, dat toen Himmel naarkomt. Amen. Amen. En het church wat was, is een gezonde church, waar de mensen kunnen vrij zijn om lachen en ook vrij zijn om hun hart opmaken. Manchmal is man bij manche steden, waar het zo bedreigd is, du kannst niet meer lachen. Bij mij kun je immer lachen. Gisteren zei Elena, ze zei, Arno, ik kon niet meer was eten. Het bredeloos, man. Dat was het. En in gezonde church zijn de mensen vrij om lokken, om zich vrijen. En de mensen zijn ook zeker om hun hart opmaken. En de trainen ranen laten. Dat is ook een teken van een gezonde church, een gezonde gemeente. Hier in Bolivien, dat is een ganze contest. En deze church heeft een chamado specifiek, een Besonderen roep. een bijzondere roep voor deze kolonie. Deze church heeft een bijzondere roep voor deze kolonie. En wat men in de meeste kolonieën zit, en die zijn er veel beter als uit, maar wat uit jullie zijn en wat u zijn is, daar is geen vrijheid, daar is geen vrede, en dat darf men niet mooi hielen. Is dat niet zo? Krijgt het onder wat we alles herleven. De mensen zijn bedreigd. Het kom ik ons kloppen zijn het eerste maal dat je weer met Eidort, we werden dan Tres Cruces. En mijn zin Andreas weer met.
En Andreas is een grote, stabiele, een smaken zo. En hij was zo groot en al de jongens, we zijn kleine jongens. Het leidt weer terug cruise, dat wil ik niet gewoon zeggen, het leidt. Dan vroeg ik, Edward, wat is dat mogelijk dat deze jongens al zo klein zijn? Ze zijn je alle dezelfde, mesma idade als Andreas, of ook zo 17, 18, 19. En dan zegt hij mir wat hij niet moest vertellen. Hij zegt mir zo, weißt du, eenmaal vertelt einer mir, wat zich bekeerd had. En hij zegt zo, als hij het eten deed, dat is het eerste maal dat hij een roe eten deed. Vele, de meeste, die eten met angst. Vielleicht veel van jullie hadden het ervaren. Die eten schwind, met angst en een oor met eten nog. Ja, het is niet zo'n gezonde tala eten. Het is een hotdog of zo'n soparala. En plus wat hij is op. Wij staan uit te eten manchmal bij zo'n mens, bij kolonie. En de mensen zijn niet meer zo heel wassen ze kunnen. Wie is het op je was aan het bedreigd. Antwoord voor deze mens. En het speelt dat hier honderden en duizenden mensen zich bekeren zijn. Je weet eenmaal op een erwartung hier mankiund, op tussen staat. In Brazil weet je tot de katholische zich bekeren. Hier weet je tot de beetje zich bekeren. Bij ons in Mende, eenmaal meer katholische mensen bekeren zich. Eenmaal meer. Dat we een vrouw, die was zeer katholisch, en die zag aan Jezus als Meier, waar we dat opmoken. Dan vroeg ze, kon je helpen? Ja, konst. En manche mensen stiert zich met wie ze verse dus opmoken, dan zo dat wat de katholisch dan doen, joh. Hij zei, Lothar, pastor, wat voor mij bidden voor de zop? Nee, hij eet de zop op, dat hij hebben gebed. Dat maakt niet sorry. En, ja. Wat een dag heeft zich bekeerd. Dat is wat vandaan, zelfs daarbij. Wanneer een oude kolonie nanatje. En vlees is zo grap, oder, ja, rinse, Lothar, schenk hem niet weg. Edward, check mal op. Du sagst, das ist eine Kolonie, oder? En check mal op. Die dürfen niet mooi klotsen wat we zeggen. Die hebben niet mooi de heen van halleluja en prijs, dat weet je niet mooi. Zegt er stond, blijf tussen mensen. Die worden niet mooi versteld van rijden, ja. Die worden dat niet verbieden. En een gezonde en een volsende Church is, waar de mensen zich koud voelen, waar de mensen drauf willen zijn. Het schlimmste is, wanneer de mensen niet bij de Church willen zijn. Dan is het probleem. Ik kon niet aan. Die begonnen me zo dom, die lachen me uit. Nou, irgendwer wordt naar het komt. Die moet voets geluifd worden. Amen, mijn vriend. Kunnen we nog altijd op bidden? Beetje tot op. Halleluja. En mocht dat u die leven vermehelen jest, leid is. En vang met hem Heilige Geest om te reden. Heilige Geest, het wil een gezonde church zijn. En het wil dat onze church een volsende church is. Damit de mensen zich koud veilen met mij. Obrigado, Senhor Jesus, por essa noite. Dankzij Jesus voor deze avond. Obrigado, Espírito Santo, porque o Senhor está aqui. Dankzij dat Heilige Geest hier is. Obrigado por cada irmão, cada irmã. Dankzij voor jeder broeder en zuster. Por cada adulto, cada jovem, Voor cada adolescente. Voor jeder grote en jeder teenager. Obrigado, Espírito Santo. Dankzij Heilige Geest. Oh, riqueira labamas. Obrigado porque o Senhor fala conosco. Dankzij dat u met ons Obrigado, redet. Espírito Santo, porque o Senhor nos dirige em toda a verdade. Dankzij Heilige Geest dat u ons Obrigado overheid porque o Senhor leidt. nos unge. Dankzij dat u Obrigado ons porque o Senhor nos capacita. dat u ons ruimte Obrigado porque podemos ter uma igreja que cresce. En dankzij dat we kunnen een kerk kan Não uma igreja adormecida, Niet een slopende não uma kerk. igreja morta, Niet een mas dode uma kerk. igreja que cresce. Sondern een kerk E wat nessa woest. noite, En in deze avond. Nós oramos pelas próximas Bid gerações. voor de nächste Nós generatie. oramos
oramos pelas nossas crianças, Vi beder för unsere Kinder, pelos nossos adolescentes, för unsere pelos Teenagers, nossos jovens, für unsere Jugend. que cada possa ser En despertado dat iedereen kon a sua opgewekt paixão zijn. pela En dat hij igreja. kon lief hebben voor de kerk. a paixão pela Bíblia, En een lief voor de Bijbel. a paixão pelos perdidos. Een passion voor de O verlorene mensen. Espírito Santo, que o Senhor possa tomar as nossas vidas. Heer Jezus, neem onze Que o levens. Senhor possa nos enviar por essas En colônias. check ons in deze koloniën Que aan. possamos ver aquilo que o Senhor está vendo. En dat we kunnen dort zijn wat u Ver zijn. da in dit. maneira que o Senhor está En dat we vendo. dat zo zijn. E possamos ser als u dat zet. resposta En dat we kunnen de antwoord para zijn essa geração. voor deze generatie. Pai, abençoamos essa igreja. Haar, we zijn in deze kerk. Abençoamos cada membro. En we zijn in ieder glied wat Aquele hier que is. faz tempo não vem. En die wordt ook al een tijd lang niet Abençoamos com gekend. alegria para vir En we novamente. zijn aan dat hij met een E abençoamos vredeshart todo van o te komen. projeto En wie ieder project wat hier de is. evangelização. Van Nós evangeliseren. abençoamos. Dat zijn we. Declaramos sinais. En wie beden voor wunder. Declaramos maravilhas. En dat de tekens zijn. Milagres do Senhor Wunder van hem Herrn. no nosso meio. In onze Em midden. nome de In Jesus. Jezus zijn naam. Pai, nesta hora, Voor aan deze como moment. igreja, Een kerk como pastores, met pastores. nós oramos, En du bed wie. resistindo, En du wie waar stonen. quebrando En breken todo o poder das trevas alle kracht van contra het essa wijze. igreja. Van deze kerk. Toda palavra de maldição, Jeder woord van vloeg, toda obra de feitiçaria alle hekserie, lançado contra essa igreja, deze kerk. nós quebramos. Dat breken Em we nome de in Jesus, Jezus zijn naam. declaramos crescimento, En we spreken declaramos woord toe. rompimento, En dat het gebruiken moet. declaramos força espiritual En we bidden over geestelijke kracht nesta igreja. in deze Em kerk. nome de In Jesus. Jezus zijn Em naam. nome de Jesus. In Jezus zijn naam. Wanneer kon een van de anderen bidden, niet mannen vroeg, ze kunnen bidden en zijn des mensen. Dat wat we zeggen, ja. We zijn de mensen. Dus persoon wat we zien die is weer zeer wichtig in de ogen van haar. Zijn des persoon bid voor haar en como se fosse a igreja. Ons van de churches. Als we Oké? als we deze persoon die kerk is. Bid voor de persoon wat presidie is, als we dat die kerk is. Amém. Amém? Vamos bidden. Zijn een anderen. Obrigado, Senhor Jesus. Dankzij Heer Jezus. Nós abençoamos a igreja. We zijn in de kerk. Nós declaramos saúde. En we spreken Nós gezondheid. declaramos paz En we spreken vrede. na vida de cada membro. En het leven van ieder Nós lid. declaramos alegria. We spreken vrede. Nós declaramos abundância dos dons do We Espírito. spreken dat er veel goven van Heer Jezus Declaramos zijn. coragem em cada We coração. spreken dat er einfach beroofdheid is. Declaramos milagres financeiros na Dat igreja. er wondertekens voor de financiën Aquele que zijn. precisa de chuva que En receba. dat er kon de regen zijn. Aquele que Wat precisa dat de um novo wassen wil. emprego que receba. Die wat een arbeid steekt, broek dat hij dat Aquele schreeuwen que kan. precisa comprar que possa comprar. Die wat kuipen moet, dat hij wat kuipen Aquele que kan. precisa vender possa vender. Die wat verkuipen moet, dat hij Aquele dat que kan precisa ser verkuipen. curado seja curado. Dat die wat gehuild wordt, zal Que as wat pessoas gehuild possam worden. despertar Maar dat die mensen e kunnen afwijken. voltarem para a En igreja, dat die kunnen terugkomen naar amarem de a kerk. igreja, Dat die de kerk leven kennen. servirem na Dat ze igreja. kennen de kerk dienen. Obrigado, Espírito Santo. Dankzij Heer Jezus. Declaramos o teu poder, We spreken a tua glória, die o teu hardigheid, fogo, die a vuur, tua presença die em eenwoord cada família dessa in igreja. ieder familie van Aquele deze que kerk. nesta hora está em dúvida. En die wordt in deze moment Aquele que nessa hora está com medo. Er wordt angst af. Nós declaramos a palavra de paz, Spreek maar a een woord palavra van de vrede, coragem, een woord van moed, a palavra de ânimo dat ik kon, para continuar dat ik kon beroofd zijn en te servindo a wieder gaan. Jesus. In Jezus naam te volgen. Em nome de In Jezus Jesus. zijn naam. Amém. Amen. Amém. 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 Amen. Glória a Deus. Halleluja. Halleluja. We sing Halleluja. Ein Applaus so. Wir singen Halleluja. So, von wir schwinden dat Stufchen aan en du hingen den Abfahrtkosten handonen. Wie wurde das von dir so han? Von dir habe ich nicht Depots gewaschen.
von der haben wir hier auf. Und du hast hängen noch Snacktop und Gemeinschaftstop, aber dann erst von der, wo wir nicht reinkommen, dass wir gewöhnlich die zweite Stunde noch haben. Und dann haben wir sehr uitruhen und dann Mario, Klock 6, haben wir hier Anniversario. Und kommt mit Hunger, dat wir fast haben, zoals Arno sieht, ein Frauenfast in der Hand. Die wollen vieren, Gott loben und preisen. So, yes. Heidi hat noch was zu sagen. So, Heidi fragt, ist die Mars alle Eten mitbringen? No, die brauchen nicht Eten mitbringen. Das war hier reut für die Sonne. Schön, reut für die Sonne. Die können Jas mitbringen. Viel Eten mitbringen, aber nicht Eten. Das ist es. Dann